Welkom studenten van HAVO 5 en VWO 6 bij dit filmpje over het examen van 2023 en dan ook vooral tijdvak 2, periode DOS. Bom. Het betreft vraag 5. Esta aqui está a pergunta 5. Introduction. In het statuut, hier zichtbaar, getekend in 1954. In het statuut wordt een aantal onderwerpen vastgelegd die tot gezamenlijke taken, terrein conjunto, van het Koninkrijk behoren. Ja, Reino Hollandes. Dus het Koninkrijk, significa Reino Hollandes. Dus in het statuut worden een aantal onderwerpen vastgelegd die tot de gezamenlijke taken, terrein conjunto, van het Koninkrijk, Reino Hollandes, behoren. Pregunta. Hier zie je de vraag. Vraag 5. Hoe worden deze taken genoemd? Dus er is één naam voor deze taken. En geef 2 van deze taken. Corda bom, botemester yama, dos tareanan. Als je maar 1 taak noemt, dan krijg je minder punten. Dus noem alle taken, 2 taken, moet je noemen. En hoe deze taken worden genoemd. Ja? Oké. Kijk, e contesta e pergunta aqui. Deel 1. Hoe worden deze taken genoemd? Zij worden genoemd de koninkrijksaangelegenheden. Assunto non di reino. Dus er zijn bepaalde aangelegenheden. Assunto non. Dat llama aqui koninkrijksaangelegenheden. Assunto non di reino. Dan, koninkrijksaangelegenheden, daar moet je 2 van die taken noemen, van het koninkrijk, Reino Hollandes. En dat is 1, de verdediging van het koninkrijk, ook wel genaamd de defensie. Bijvoorbeeld in Parera en in Suffisant heb je militairen, je hebt kazernes. En zij hebben als taak de verdediging van het koninkrijk, Reino. En 2, de buitenlandse betrekkingen. Dus er is 1 minister van Buitenlandse Zaken voor heel het koninkrijk, dus ook voor Curaçao, Sint Maarten en Aruba. Met de speren is aqui tá un video klaar. Ajo.